En dan nu Ekaterina Leventhal, harpist, zangeres, theatermaker. Ik ga zo met haar praten over haar indrukwekkende levensverhaal. Maar eerst zingt ze een mooi lied van Rachmaninoff. Ze heeft zang en harp gestudeerd op het conservatorium, speelde in diverse muziektheatergezelschappen, had rollen bij de verschillende operahuizen en maakt eigen theatervoorstellingen. Kortom, hier aan tafel zit een vrouw met een brede missie en we gaan een beetje terug naar waar dat begon. Weet je nog wat je eerste contacten waren met muziek? Opera. Opera en ballet, waar mijn stiefvader, mijn vader, werkte en waar ik gefascineerd als kind dagenlang, jarenlang doorgebracht hebt, dromend van het podium. En speelde de harp toen al een rol daarbij? Ik zat naast de harpiste. En ja, dan krijg je dat. En dan krijg je dat. Ja. Het was een soort van link om daar naar het podium te kunnen komen. Toen was je 13 jaar en moest jullie gezin vluchten uit Rusland. Ja. Want? Ja. Er waren meerdere redenen ervoor. Eén, de allerbelangrijkste was opgroeiend antisemitisme. En dat had te maken met het uiteenvallen van grote Sovjet-Unie. Daar waar wij jarenlang vredig konden leven. Bij het gebrek aan eerste levensmiddelen en eten en honger kwamen die groeperingen, die nationaliteiten, etniciteiten als groepen tegenover elkaar. En kreeg je opeens te maken met fundamentalisme en fanatisme en dus ook antisemitisme. Ja, dus jullie zijn gevlucht en na enige omzwervingen besloten naar Nederland te gaan. Ja. Hoe gaat dat? Heb je dan een landkaart op de muur en dan gooi je met een dartpijltje en daar gaan we heen? Nou, niet zo letterlijk, maar zo kan het gaan. In ons geval, en wij hebben inmiddels al een reis, we hadden al een aantal landen, waaronder Israël, we zijn teruggekeerd. En mijn vader, die eigenlijk als hobby geschiedenis bestudeerde, die zei uit pure naïviteit, Nederland is een tolerant land. Nederland is een tolerant land. Daar zal men ons niet afwijzen omdat we Joods of niet-Joods zijn. Hij was zelf niet-Joods. Nederland zal het wel begrijpen, daar leven mensen, die zullen het snappen. En toen kwam je aan in Nederland? Ja. Wat voor beeld leverde dat op? Wij zijn op zoek gegaan naar politiebureau om ons aan te melden als vluchtelingen. En we kwamen terecht op de Wallen in Amsterdam. Dat was onze... Dat moet bureau Warmoestraat geweest zijn. Dat was bureau Warmoestraat. Ja. En daar kwamen wij, we liepen daar naartoe op een koude avond in november. Met gezien van
drie kinderen, waarvan ik vier kinderen, ik was de oudste, mijn broertjes waren jonger. En mijn moeder zwanger in die tijd. En wij liepen door de wallen en het was onze eerste indruk. Mijn oudste broertje zei, we zijn vast in een nudistenland aangekomen, daar waar alles naakt moet. Hij hoorde van dit soort plekken, dus dit was het plek. En toen kwamen we dus op de wallen terecht. Maar wat misschien wel mooi is om te vertellen, dat toen wij daar eenmaal zaten te wachten en mijn broertjes de prijzen vergeleken in de snoepautomaat, want de Snickers en Lions zijn hier goedkoper, kwam de agent naar ons toe, knielde en vroeg, hebben jullie honger? En dat is voor ons en voor mij zo tekenend voor deze eerste ontvangst en eerste indruk. Ik heb nog nooit zoveel complimenten over Bureau Warmoestraat gehoord. Dat is uit jou buitengewoon, moet ik zeggen. Maar je kwam toch terecht in een opvangcentrum voor vluchtelingen. Ja, natuurlijk. Want je vraagt, dat wisten wij ook niet. We hadden ook geen idee dat een asielbeleid bestaat. We kwamen in een asielzoekerscentrum terecht, ja. En een echte procedure en alles. Ja, en toen kwam jij op een leeftijd dat je ook iets voor jezelf wilde. Je eigen leven vormgeven en bent gaan studeren op het conservatorium in Enschede. Ja, ja. Ik was dus inmiddels 16 jaar. 13 jaar was ik toen ik vertrok uit Tashkent, Oezbekistan. En 16 toen wij eenmaal aankwamen. Ja, en had je een harp? Nee, natuurlijk nee. Nee, maar dat hadden ze op het conservatorium wel. Dat hadden ze wel. Daar heb je op gestudeerd. En toch was je niet helemaal tevreden over jouw vooruitgang, want je wilde behalve harp spelen ook zingen. Ja, dat was mijn oude droom van kinds af aan. Naast de harpisten, dromend van de fatale liefde. Kunnen sterven voor de liefde. En dat vond ik toch wel echt kunnen met het zingen, met de zang. Ja. Had je liedjes in je hoofd waarvan je nu bijvoorbeeld bij ons een fragmentje zou kunnen zingen? Ik zou een liedje kunnen zingen die misschien wel tekenend was voor die hele reis en voor mijn hoop en voor datgene wat mij dreef, wat mij begeleidde op mijn weg. Het is een Russisch liedje die alle Russen zullen kennen. Het is een liedje uit een film, maar die ga ik in het Nederlands zingen, zodat iedereen meteen ook de vertaling daarvan zou kunnen volgen en betekenis. Ik hoor een stem vanuit een mooie verre verte. Ik hoor een stem als ochtend glinsterend van dauw. Ik hoor een stem die mij vertelt om te vertrekken. Het verweg van alles hier waar ik van hou. Mijn mooie verre verte, wees aardig en genadig. Wees aardig en genadig, genadig voor mij. Vanuit de pure bronnen vertrek ik naar de verte, mijn verre, verste verte begint met schone lei. Mooi. Dankjewel. Je hebt voorstellingen en daarin speelt de ontwikkeling in je leven ook een rol? Ja, deze verhaal, onze weg naar Nederland speelt een rol. En daarna de proceduretijd. Wij hebben samen met mijn partner Chris Koolmees hebben we twee voorstellingen gemaakt. De eerste is De Weg. Die vertelt letterlijk over onze vertrek en hoe dat had kunnen gebeuren. Dat je zomaar in een vluchteling verandert terwijl je op één dag van een ander in een opera- en ballettheater naast de harpisten zit en droomt van de fatale liefde, tot een vluchteling die op reis staat en volkomen zich ontheemd voelt en geen plek op deze aarde ziet. Daar gaat De Weg over, maar men was zo nieuwsgierig hoe dat verder is gegaan dat we recentelijk een nieuwe voorstelling hebben gemaakt, De Grens. En die vertelt hoe het dan gaat als je hier eenmaal aangekomen bent en veilig bent en op zoek bent naar nieuwe identiteit. En opgroeit ook, want ik was 16 jaar. Ja. Heb je daarmee een missie? Ik bedoel, wil je de toeschouwers iets mededelen? Ja, zeker, zeker. Wat wij hopen is dat wij mensen eigenlijk vooral aan het luisteren kunnen brengen. Vooral oor maken en vertellen over hoe zo kan gebeuren. Dat het iedereen in principe zou kunnen overkomen. En dat men niet te snel zou moeten oordelen, maar vooral luisteren en proberen te begrijpen.
Zit er ondanks het feit dat je Nederland een tolerant land vindt, waar je graag vertoeft, toch nog een soort van heimwee naar je geboortestreek? Er is een heimwee in de indrukken, in nostalgie naar mijn jeugd, nostalgie naar de geuren, waar bijvoorbeeld Seringen over ging. En natuurlijk nostalgie naar iets wat nooit terug zal komen. Maar ik voel me wel helemaal Nederlands en zal hier ook blijven wonen, hopelijk. Nou, ja. je hebt de taal ook aardig onder de knie gekregen, moet ik zeggen. Dankjewel. Nou, we gaan graag nog een keer naar een lied voor jou luisteren. Dat is geschreven door Shostakovich, moet ik zeggen. En waar gaat het over? Het gaat over een moeder die haar kindje wiegt. Het is een Joodse vrouw. En zij zegt, jij mag vandaag lekker slapen. Ik waak voor je. Als je morgen, als je later opgroeit, zul je begrijpen wat mijn hart verbrandt. Wat voor smart mijn hart verbrandt. Ook een politiek lied eigenlijk, als je eigenlijk het beschouwt. Zeker. Nou, we zijn heel benieuwd hoe het klinkt. Ik zou zeggen, ga naar dat schitterende instrument. Dankjewel. Dan gaan wij naar je luisteren, naar een wiegelied uit de Joodse volkspoëzie van Dmitri Shostakovich. Dankjewel. Ekaterina Leventhal, prachtig was het. Wie Ekaterina live wil zien en horen in haar theatervoorstellingen aanstaande vrijdag, speelt ze in het Forestenhuis in Hoorn en zaterdag in het Theater Hansenhof in Zutphen. En kijk voor de volledige speellijst op onze website.